Ondertussen zijn we weer aan het fietsen. Ons dagelijks ritueel is dat, want uiteindelijk zijn we heel benieuwd naar wat jouw favoriete fietsplekje in Limburg is. We hebben al heel veel leuke foto's toegestuurd gekregen van zeer mooie plekjes. En we ontdekken elke dag een nieuw plekje van een nieuwe kijker. En de man die ook een plekje heeft doorgestuurd, dat is niemand minder dan Guido Hansen uit Hoeselt. Een heel goedemiddag, Guido. Goedemiddag. Je hebt ons een hele mooie locatie in Limburg doorgestuurd, hè? Ja. Zullen we eens even kijken? Ja. Daar komt de foto. Kijk eens De kluis van Vrijherren, hè? Ja. Een deeldorpje van Hoeselt. Je ziet hoe mooi dat ligt. En als je daartoe komt, wat mij het meest charmeert is, Ja. op het poortje, daar hangt een plaat en daar staat op vrede en alle goed. Vrede en alle goed. Vrede en alle goed. En dat stemt uiteraard u zeer optimistisch, op uw gemak, helemaal rustig, Ja. ontspannen. We weten dat het hoekje om, dat er nog een cafetaria is. Ah, dat is ook waar altijd we wel dan- belangrijk, ja, hè? Alsjeblieft. Dat is ook altijd belangrijk, hè? Dat is ook heel belangrijk, zeker dat je had op de fiets gezeten Ja, hebt, hè. inderdaad. Ja. Zeg, hoe ben jij eigenlijk... weet je nog de allereerste keer toen je op dat plekje geweest bent? Kan je dat nog herinneren? Ja, maar dan moet ik u vertellen dat dat zeker 45 jaar geleden Ja, dat is. mag, hè? Dat mag. Ja, dat mag, daar hè. ging ik een beetje van uit. En dat bewijst ook de trouw aan het plekje, dat je na 45 jaar Daar nog altijd komt. daar nog altijd komt. Ja. Ja. En hoe ben je daar toen terechtgekomen? Ah, wel, eigenlijk, ik ben vanuit de buurt. Hè. Ja. En ja, we hebben daar als kind, dus nog veel langer geleden als kind gespeeld. En uiteindelijk geraak je daar aan verknocht. Ja, en geraak je dat ook niet kwijt, hè, die Nee. liefde voor dat plekje. Dat is ook zo, absoluut. Ja. Zeker weten. Nu, jij komt er ook wel graag tot rust, hè? Eigenlijk wel, ja. Ja. Heb je dat nodig, rust in je leven? Ik ben al enkele jaren op rust gesteld Ja. vanuit het onderwijs. Hè. Maar ja, die rust heb je toch nodig eigenlijk. Hè? De mens is nog iedere dag door van alles geplaagd en gejaagd. En het is dan toch Het is eigenlijk een drukke goed dat maatschappij natuurlijk, hè? dat je op zeker ogenblik kunt zeggen, voilà, nu ben ik hier in de kluis, ik zoek me hier een bankje. Ja. Ik loer of de cafetaria open is. Ja, en dan heb je je rust. Hè. En wat wordt er dan gedronken? Ik weet niet of ik reclame mag maken, maar onze lievelingsdrank daar is Trappist van Westmalle. Maar ook de toeteleer van Hoeselt. Hè. Die is ook goed, hè? Ja, die is ook goed. Hè. Ja, en- Twee, drie verschillende soorten. Maar En dat je is zegt onze lievelingsdrank, met wie ga je dan fietsen of met wie ga je dan gaan? mensen uit de buurt en mensen die je tegenkomt en zo. En eigenlijk heb ik een beetje in majesteitsmeervoud gesproken, excuseer me. Nee, dat is niet erg, hè? Dat is geen probleem. Ja. Nu, uiteindelijk, het is een fantastisch plekje. Hoe kunnen mensen daar geraken? Ligt het verscholen of kan je er goed bij? Het ligt eigenlijk verscholen enerzijds en anderzijds kun je er ook heel goed bij. Hè. Het ligt op 300 meter van de Steenweg, Ja. Tongeren-Bilze. Tongerenbeeld. Ter hoogte van de Café de Metser, dat is in Limburg nogal vrij bekend. Ja. Daar is het 200 meter vanaf, links of rechtsaf, dat is te zien van waar je komt. Maar daar staan dan wel pijltjes, Oké. Kluis van Vrijherren. Dus de fietsers, alle vrienden zijn daar welkom en vinden dat wel. Zeer goed, Guido. Ik vond het ongelooflijk leuk dat je dat plekje met ons gedeeld hebt. Ja, En dat je nog veel daar mag langsgaan en nog veel trappisten mag drinken, hè? ik hoop het ook. Voilà, dankjewel, En Guido. ik hoop u daar te ontmoeten. Ah wel, ik ga mijn best doen. Als het fijn. terug zomer is, het beter weer is en ik weer de fiets op ga, hè.